Kinderen, ouders, broers, zussen, tantes, nonkels, grootouders, iedereen was er welkom in Denderwindeke. De kinderen konden zich op zaterdag 26 maart urenlang uitleven in de speeltuin. Voor de mama's en de papa's was er een terras voorzien, waar ze rustig iets konden drinken en genieten van een lekkere pannenkoek. Wij vroegen aan de voorzitter voor welke gelegenheid dit allemaal doorging. Vandaag is een open speelpleindag. Dat is na 3 jaar. De opening in 2013 was al. En we nodigen ook alle sponsors een keer uit. En zoveel mogelijk jonge mensen met hun kinderen. En welke activiteiten zijn er dan vandaag gepland? Vandaag is voor iedereen gratis pannenkoeken. Onze monitoren van de speelpleinwerking zijn hier voor met de kinderen spelletjes te spelen. Allerhande, ook schminken. Er komt om 5 uur ook een clown, clown Max, tot 7 uur. En die zorgt voor iedereen animatie. En hoe is de dag vandaag al geweest dan? Heel druk. We zijn vanmorgen voor 7 uur begonnen. Het was eerst paasontbijt en paaseieren rapen. En nu vanmiddag is het met pannenkoeken, ook met een P. Gaan we een hele nacht van maken. Hè. Hoe is het dan al geëvolueerd op die 3 jaar? Merk je dat er heel veel interesse is voor jullie werking? Ja, voor de werking zeker. Mensen komen hier, vinden dat hier toch het speelterrein. Dat is hier wel wat weggestoken achter de zaal, de trefpunt Winnik. En jonge mensen vinden dat hier toch. We zitten nu aan een 2029 opvang dat we doen in de zomer. Dus jullie verwachten ook wel veel volk in de vakantie nu nog? Ja, dat zal wel. Ik hoop het toch. Ja. Maar ik ben blij als alle kinderen blij zijn. Welke activiteiten staan er deze vakantie dan zo nogal gepland? 2 maanden van 4 juli tot en met 31 augustus is de speelpleinwerking. En we gaan bijna elke week is er een avondactiviteit ook, zoals clowns, allerhande, ook muziek optreden en zo. Ook een camping een keer. We gaan hier 3 dagen kamperen, dat de papa's of de mama's met hun zoon of dochter kunnen kamperen. Dat gaan we ook organiseren. Dat is iets nieuws. Ninove Media is het regionale nieuwsmedium voor Ninove en de Denderstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Ninove en de Denderstreek op ninovemedia@telenet.be of 0495 69 32 72.